Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Beste broeders en zusters, we hebben jullie hulp nodig. Zoals jullie kunnen zien, ligt hier een broeder, rahimallah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-Hajj en ik hebben hem net gewassen. Deze broeder zou eigenlijk vandaag begraven worden zonder wassing en zonder janaza gebed. Want hij staat bij een Nederlandse uitvaartcentrum en die zou vandaag begraven. Alhamdulillah heeft er een zuster op tijd ingegrepen, heeft mij gebeld, heeft mij benaderd, waardoor ik de uitvaartdienst heb gebeld en heb alles geannuleerd. We zijn natuurlijk verantwoordelijk voor onze broeders en zusters. En deze broeder heeft helemaal geen familie, niemand. De enige familie die hij heeft, zijn wij. Dus daarom de Nederlandse uitvaart gebeld, alles geannuleerd. Helaas zijn de kosten op ons verhaal. Dus bij deze vraag ik jullie barakallahu fikum om de broeder te begraven in een islamitische graf. We hebben hem alhamdulillah gewassen. We gaan salatul janaza verrichten voor hem vandaag, inshallah. Het totale bedrag is 6.700. 6.700. Normaal is de begrafenis veel goedkoper, maar omdat er annuleringskosten zijn van de Nederlandse uitvaart, hebben ze die op ons verhaald. En we kunnen beter annuleren dan dat de broeder zonder dat hij gewassen wordt en zonder dat de janaza voor hem wordt gebeden. Dus bij deze barakallofikum, de umma is hier verantwoordelijk voor. De umma is hier verantwoordelijk voor. Dus laten we deze broeder islamitische begrafenis geven. Want zoals de profeet sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd, wie een moeilijkheden van zijn broeder of zuster verhelpt in dunya, Allah subhanahu wa ta'ala zal yawm al-qiyamah zijn problemen verhelpen. Hadith van de profeet sallallahu alaihi wasallam. Dus bij deze beste broeders en zusters, doen eer omwille van Allah subhanahu wa ta'ala, ook al is het maar een euro. Ook al is het maar een euro, laten we deze broeder zo snel mogelijk begraven, inshallah. Ik geef het woord aan Hajj in het Arabisch. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kullu nafsin da'iqatul maut. Had akhuna fillah tuwfiya rahimahullah. Ma'andu hatta shi wahid min familiyya. Akhadathu sharika hollandiyya. Al-yawma kan 'andu al-maw'id bash ad-dafn min ghayr salat wa min ghayr al-ghasl. Wahid ukht jazakallahu khayran. Jazakallahu al-mu'minina wal mu'minat wal muhsinina wal muhsinat. كاين جنود الرحمن الحمد لله كاين واحد الاخت تصمت فينا واللي حنايا مشينا لحقنا اليوم ان شاء الله زوجنا هذو من الشركه الهولنديه باش حنايا ان شاء الله قسمناه انا الحاج مراد قسمناه كفلنا ان شاء الله على الطريقه الاسلاميه ونصلوا عليه عام قريب الظهر والعصر ان شاء الله ويتدفن في المقبره الاسلاميه والحمد لله على كل طالب منكم المشاركه والمحسنين كلهم يتضافروا وتعاونوا بالقليل او بالكثير والتفاصيل ديال الخلاص هو على شويه لان احنا زولناه شركه ثانيه غادي نخلصوا له المصاريف ديالو الى جد المصاريف ديال الشركه الاجنبيه ديال الهولنديه ونتاعنا هي طلعت المصاريف ما بين الدفن والشركه تاعنا والخدمات وكل شيء 6700 درهم جزاكم الله خيرا تعاونوا مع اخونا في الله ان شاء الله تعاونوا كلنا بالقليل او الكثير جزاكم الله خيرا. We geven de rekeningnummer door inshallah van Stichting Najiba. Dus iedereen kan gewoon doneren bij Stichting Najiba als vermelding begrafenis van een broeder. Begrafenis broeder, waar ik geloof ik om. En ik vraag Allah subhanahu wa ta'ala om de broeder als zijn zonde te wissen. Ik vraag Allah subhanahu wa ta'ala zijn graf te verruimen. Ik vraag Allah subhanahu wa ta'ala zijn graf te verlichten. En ik vraag Allah subhanahu wa ta'ala om hem in paradijs binnen laten treden. Allahumma ameen. En daarnaast vraag ik Allah subhanahu wa ta'ala iedereen rijkelijk te belonen die doneert omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. Mubarak geloof ik om subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.